Hallo en welkom op mijn kanaal. Vandaag ga ik aan de slag in mijn journal en dit is een B6 to B5 journal van Archer & Olive. Het is wat groter dan een normale journal en in het begin moest ik daar wel aan wennen, maar op dit moment heb ik daar mijn draai wel in gevonden. Ik begin mijn week altijd met een trekkerpagina en daar hou ik drie dingen op bij, namelijk wat we elke dag eten, mijn wandelingen met de hond en het aantal stappen dat ik zet. En hiervoor heb ik een aantal boxen die ik al uitgemeten heb van tevoren en die ik nu teken. De bovenste is het avondeten, want daar heb ik altijd wat meer ruimte voor nodig op de regels. Die daaronder zijn de rondes die ik wandel met de hond. En elke wandeling heeft bij mij een beetje een naam van de straten waar ik langs loop. En de alleronderste zijn de stappen en die is wat kleiner. Dus daar heb ik niet zo heel veel ruimte voor nodig. Doordat dit grotere pagina's zijn en ik deze trackers eigenlijk ook altijd in mijn kleinere journal gebruikte, heb ik wat meer ruimte over om de boel te gaan versieren. En dat vind ik nou juist wel leuk van deze journal. Waar ik mee aan de slag ga is de collectibles van Stamperia van Voyages Fantastiek van Lady Vagabond. En die zie je me hier doorbladeren. En eerst dacht ik dat ik die fiets wel zou doen. En toen de trein, maar dat paste allemaal niet. Allemaal wat te groot. En dan ga ik even terug. En dan ga ik straks kijken welke ik ga gebruiken. Ik dacht dat ik misschien uit deze van Lady Vagabond wat zou halen. Maar daar zitten wel hele grote plaatjes in. Dus ik moet nog eens kijken hoe ik die kan gaan gebruiken. Ik kies voor de dame met de, ja, wat zijn het, radertjes, vleugeltjes, een beetje van alles en nog wat. Die vond ik wel heel erg leuk. Dus die knip ik hier uit. Ook het lampje en de titel ga ik gebruiken. En bij de kracht van YouTube zijn ze inmiddels netjes uitgeknipt. Dat is toch wel handig voor jullie, hè? Wat ik ga doen is even de randen wat minder strak maken door ze met een inkt te bewerken. En hiervoor gebruik ik Tim Holtz inkt, Peacock Feathers en Vintage Photo. En die Peacock Feathers, die kleur, die zit ook wel wat in de tekeningen die erop zitten. En ik doe het een beetje random langs de randen, zodat het wat verouderd lijkt. Dat vind ik dan wel heel leuk. En dan vloeit het ook iets meer over in de pagina in plaats van dat het een hele harde lijn is. Ook het lampje doe ik op die manier en de titel. En toen dacht ik, ja, dan wil ik er nog wel wat onder hebben. En ik twijfelde of ik zou stempelen of dat ik een papiertje zou doen. Ik kies toch voor een papiertje. En dit is uit een paperpack van van Studio Light. Ja, dat is de Industrial 3.0. En die vond ik er wel heel mooi bij passen. En ook deze randen bewerk ik met inkt. Zeker die scheurranden, die zijn zo wit. En ook dat doe ik met Peacock Feathers en met Vintage Photo. En doordat ik hier nu die Peacock Feathers gebruik, komt die blauwige kleur ook weer wel terug. En dat vind ik wel een mooi effect geven. Dan ga ik mijn lijm erbij pakken. En ik ben in mijn journal wel fan van de pritstift. Papiertje opplakken en dan kan ik ook de dame opplakken. En je zult straks zien dat ik hem nog weer loshaal, maar ja, dat is toch altijd zo. Dan ga ik met die titel aan de slag en denk, ja, zal ik daar nou ook weer dat papiertje onder doen? Maar dan vond ik hem wat wegvallen. Ik denk, nou, dan ga ik een washi tapeje pakken. En ik pak twee washi tapejes van Journal This uit mijn bak. Eén met grid en eentje met een scripted lettertype. Dat is die bruine en die wat lichtere. Volgens mij is die wat cremig of zo. Dat is meer met een grid. En daar plak ik dan dit overheen. En dan wil ik die washi tapes ook terug laten komen. Dus dat doe ik hieronder dan ook nog. Dan moet je ze wel recht plakken. Dus het moest nog een keertje. En voor mijn gevoel was het dan nog niet helemaal af. En ik ben laatst op de
beurs van Crea Weekend geweest in Hardenberg. En daar heb ik deze Tim Holtz stickers gehaald. En die vond ik dan wel leuk om erbij te plakken. Het worden onderaan twee zinnetjes met Just at the moment and she was herself again. En bovenaan komt lesson 13 te staan. En om die stickertjes toch nog iets op te laten vallen, maak ik er een zwart randje omheen. Dan springt het er voor mijn gevoel net even iets meer uit. En als dat klaar is, kan ik de trekkers verder gaan afmaken. En dat doe ik door een kleurtje met een tombow. Oh nee, ik wou zeggen met een kleurtje met een tombow, maar er moet natuurlijk ook nog een titel boven. En dat is een hele simpele titel, namelijk het woordje trekker en de week waar het op betrekking heeft, week 43. En ik gebruik hiervoor een stencil van Danique. Ik zal haar hieronder ook even linken, zodat jullie die ook op kunnen zoeken. Ik ben helemaal fan van dit stencil. Ik gebruik hem eigenlijk in mijn hele journal. En dan kan ik gaan kijken welke tombow kleurtjes ik ga gebruiken. Ik heb een soort zwarte pagina gemaakt op de pentest van de Journal 24. Pentest die altijd achterin je journal zit. En die heb ik nu ook gewoon in die van Art Journal gedaan. En dit is nummer 373, dus zo'n blauw-groene. En voor de drop shadow gebruik ik de 491. En dan kan ik de titels gaan invullen. En de dagen van de week ervoor zetten. En hier gebruik ik een Muji gel pen voor. Daar heb ik de lijntjes ook mee gezet. Een .35 zwart. Het enige nadeel van deze pennen vind ik dat ze zo snel leeg zijn. Maar voor de rest schrijven ze heerlijk. En dan kan ik naar de andere kant toe gaan. En de andere kant is dan de eerste dag van de week. Ik journal elke dag. En ik hou voor elke dag één pagina over. En daarvoor gebruik ik een paperpad. Ook van Voyage Fantastiek van Stamperia. Dus een 8x8 paperpad. En daar zat dezelfde dame nog weer een keer in. Ik denk, hé, dan komt hetzelfde een beetje mooi terug. Dus die knip ik hier uit. En ook daar gaat natuurlijk een inkje langs. Ook weer de peacock verder en de vintage foto. En hier moet natuurlijk ook nog even iets achter. Maar met dat bruin viel het een beetje weg. Dus ik pak opnieuw dat Studio Light Paper Pad Industrial 3.0. En daar zat ook een beetje die groenige kleur in. Dus daar maak ik een hoek van. En die plak ik daar dan op. En ook hier het randje eventjes. En dan gebruik ik voor deze dan alleen vintage foto, omdat die natuurlijk die groenblauwe kleur er al in zit. En ook de washi tapejes komen dan nog weer terug. Dus die doe ik hier nu onderaan. En ik kies er straks ook voor om ze bovenaan te doen. En dan heb ik een mooie plek om de datum te plaatsen. Maar eerst ook even een zinnetje uit de Tim Holtz stickersheet. En hier komt het zinnetje. Maybe we ought to try. Ja, moet je wel recht plakken. Zo moeilijk, hè, recht plakken. En dan pak ik de datumstickers van Etsy Creations. En dit zijn de stickers van de maandkit van oktober. Alleen ik heb ze los bijbesteld, want deze stickers zijn een mooie bruinige kleur. En daar hou ik ervan en ik vond het lettertype wel heel erg mooi. En ook die nummersticker die komt daar ook uit. En dan ook nog even hier om de sticker het zwarte lijntje. En dat is hem dan. Ik hoop dat jullie het leuk vonden om dat te zien. Als dat zo is, geef deze video dan een duimpje. En tot de volgende keer. Doei!